zo overweldigend. y tan abundante. Halleluja. God heeft een woord voor ons vandaag. Hoy Dios tiene una palabra para nosotros. Ik vraag ook voor genade voor mijn vrouw. Dit is de tweede keer dat ze mij vertaalt. Y también pido gracia para mi esposa, que es la segunda vez hoy que me está traduciendo. En ik geef God dank Y agradezco a Dios dat hij zo iemand in mijn leven heeft gezet. Mijn vrouw toe. que puso a ella para ser esposa Je mía. moet lief zijn, hè? Ja. Halleluja. Laten we onze Bijbels openen. Vamos a In Ezekiel. abrir el libro de Ezequiel. En we gaan naar een heel bekend verhaal. Y vamos a una historia muy Voor conocida degenen die al langer de Bijbel lezen. para los que ya tienen algún tiempo leyendo la Biblia. Ezekiel hoofdstuk 37. Ezequiel capítulo En 37. dan gaan we lezen van vers 1 tot en met 14. Vamos a leer del versículo 1 al versículo 14. Amen. Amén. Ezekiel hoofdstuk Ezequiel 37. capítulo Vers 37 1 tot en met del 14. versículo 1 al versículo 14. Hebben we hem? ¿Ya lo tienen? De hand van de Heer was op mij. En de Heer bracht mij in de geest naar buiten en zette mij neer midden in een vallei die lag vol beenderen. Hij deed mij er aan alle kanten omheen gaan. En zie, er lagen er zeer veel op de grond van de vallei. En zie, ze waren zeer dor. Hij zei tegen mij, mensenkind, zullen deze beenderen tot leven komen? En ik zei, Heer, u weet het. Toen zei hij tegen mij, profeteer tegen deze beenderen en zeg tegen hen, dorre beenderen, hoor het woord van de Heer. Zo zegt de Heer tegen deze beenderen, zie, ik ga geest in u brengen en u zult tot leven komen. Ik zal pezen op u leggen, vlees op u zal komen, een huid over u heen trekken en geest in u geven, zodat u tot leven komt. Dan zult u weten dat ik de Heer ben. Toen profeteerde ik zoals mij geboden was. En er ontstond een geluid zodra ik profeteerde. En zie, een gedruis. De beenderen kwamen bij elkaar, elk been bij het bijhorende been. En ik zag en zie, er kwamen pezen op. Er kwam vlees op. En hij trok een huid overheen. Maar er was geen geest in hen. Hij zei tegen mij, profeteer tegen de geest. Profeteer, mensenkind. Kun je tegen degene die zeggen die naast je is, profeteer. Diga que está a tu lado, profetiza. Profeteer. Profetiza. Zeg tegen de geest, zo zegt de Heer. Geest, kom uit de vier windstreken en blaas in deze gedoden, zodat zij tot leven komen. Ik profeteerde zoals hij mij geboden had. Toen kwam de geest in hen en zij kwamen tot leven. Zij gingen op hun voeten staan, een zeer groot leger. Toen zei hij tegen mij, mensenkind, deze beenderen zijn heel het huis van Israël. Zie, ze zeggen, onze beenderen zijn verdord en onze hoop is vergaan. We zijn afgesneden. Profeteer daarom en zeg tegen hen, zo zegt de Heer, zie, ik zal uw graven openen en ik zal u uit uw graven doen oprijzen, mijn volk, en ik zal u brengen in het land van Israël. En dan zult u weten dat ik de Heer ben, als ik uw graven open en als ik u uit uw graven doe oprijzen, mijn volk. Ik zal mijn geest in u geven, u zult tot leven komen en ik zal u in uw land zetten. Dan zult u weten dat ik de Heer, die gesproken en gedaan heb, spreekt de Heer. Amen. Dank u, Vader. Gracias, Padre. Ik
vraag u om uw wil te doen vandaag. Pido que hagas tu voluntad hoy, Alleen maar uw wil. solamente tu voluntad. Niets van ons, Nada de nosotros maar mismos, alles van u. pero todo de ti. Voor uw eer en glorie. Para tu honra y para tu gloria. In de naam van En el nombre de Jezus. Jesús. Amen. Amén. Zeg nog een keer tegen degene die naast je is. Diga nuevamente al que está a tu lado, Profiteer. profetiza, Profiteer. profetiza. Het is tijd om te profiteren. Es hora de profetizar. Halleluja. Hermanos, si quieren pueden venir más para adelante, porque yo creo que la distancia está así como que nos perdemos en la distancia. Ahí arriba estaba también esta semana, ¿eh? Todos los chicos. Estas sillas aquí no son para personas especiales, son para todos porque todos son especiales. Así que pueden usar las sillas. Laten we allemaal iets meer naar voren komen. Het was laatst zo leuk samen boven toen we allemaal zo krap bij Pueden elkaar llenar las zaten. sillas En op de adelante. voorste rij vullen. Amén. Jullie zijn allemaal speciaal, dus jullie mogen allemaal vooraan komen zitten. Mensen, lekker dichtbij. Een stuk Más confortable. Halleluja. Zo, dat is beter, hè? mucho mejor. Dichterbij. Está muy cerca ahora. Profiteer. Profetice. In de Bijbel En la Biblia vinden we een rare soort van mensen, als ik het mag zeggen. encontramos un tipo extraño de personas, si lo podemos llamar así. De mensen dachten van deze mensen dat ze een beetje gek Era waren. un tipo de persona que los demás pensaban que eran locos, Ze praten rare dingen porque decían cosas raras en ze leidden een ander soort leven. y vivían un otro tipo de vida. Anders dan alle andere soort mensen. Vivían diferente que los demás. Deze mensen Estas personas noemden ze profeten. eran los profetas. Profeten waren, ja, je hebt een ander woord, ze waren raar. Los profetas eran, ya no hay otra palabra, se decían que eran extraños. En hier lezen we over een Y profeet. aquí leemos de la historia de un profeta. En zijn naam is Ezekiel. Su nombre es Ezequiel. En we vinden hem in een van mijn favoriete scènes in de Bijbel. Y lo encontramos aquí en una de mis escenas más favoritas de la Biblia. Allereerst is het de kruisiging van Jezus. La primera escena que me toca más es la crucificación de Jesús. En deze komt daarna, denk ik. Y este creo que sería el segundo, Maar dat is mijn mening. pero según mi opinión. Een hele interessante scène. Es una escena muy interesante. En, want God zet hem in een dal, in een vallei van dorp heen. Porque aquí Dios lo lleva a un valle de huesos secos. God zet hem midden in de vallei. Dios lo pone en el medio del En valle. overal waar hij loopt zijn er dorpen. Y en todo su alrededor había huesos secos. En deze profeet, Y este profeta, zoals alle andere profeten, como todos los otros profetas, werd geroepen door God. fue llamado por Dios. En ze werden altijd geroepen in een specifieke tijd. Y ellos siempre fueron llamados en un tiempo específico. En ze hadden altijd een relevante boodschap. Y siempre ellos tenían un mensaje relevante. Altijd Siempre hadden ze het woord van de Heer ellos tenían palabra de Jehová voor dat moment. para ese momento, para el pueblo. En Ezekiel leefde in de tijd Y Ezequiel vivía en un tiempo dat Israël in ballingschap was in Babylonië. donde Israel estaba en cautividad en Babilonia. En Israël was in een hele moeilijke situatie. Israel estaba en una situación muy Ze difícil. hadden alles verloren wat hun Israël maakte. Habían perdido todo lo que hacía de ellos la nación Israel. Maar God, Pero wat Dios het allerbelangrijkste was, era lo más importante. hadden ze nog niet verloren. Y a él no lo habían perdido. God was getrouw gebleven aan hen. Dios siempre ha sido fiel a Israel. En God wilde herstel brengen bij hen. Y Dios quiso traer renovación, restauración. En God neemt de profeet. Entonces Dios toma al De profeta. Bijbel zegt, de hand van de Heer was op hem. La Biblia dice que la mano de Jehová vino sobre él. En
dat betekent dus dat God degene was die zijn leven aan het leiden was. Entonces, con otras palabras, Dios estaba guiando la vida de él. Zijn leven was zo onderworpen aan God, Su vida era tan sometida a Dios dat het soms leek alsof hij niks te zeggen had. que a veces parecía que él no tenía nada de decir. Natuurlijk wel, Claro que sí, want God dwingt niemand. porque Dios no le obliga a Maar hij nada. had zich zo onderworpen, de profeten onderwerpen zich zo, Pero los profetas se sometían de tal forma dat het enige wat ze willen que lo único que ellos querían is Gods wil doen. era hacer la voluntad de Het Dios. enige wat ze altijd wilden Lo doen único que ellos deseaban hacer is Gods wil. era la voluntad de En het Dios. is God die hen daar zet, Y midden in Dios een vallei. lo llevó al medio de ese valle. En het was geen letterlijke vallei, Y no era un valle literalmente, want de Bijbel zegt dat de Heer bracht hem in de geest. porque la Biblia dice que el Señor lo llevó en el Espíritu. En het is God die hem daar zet in een vallei Y van Dios Noorwegen. lo puso en ese valle. En God zet hem daar Y le pone ahí en medio de un desastre. overal botten. Porque en todas partes se veían huesos, huesos, huesos. Ik kan het me niet voorstellen. Yo no me puedo imaginar cómo sería eso. Overal droge, dorre benen. En todas partes huesos secos. Overal. En todas partes. En daar stond Ezekiel Y middenin. allí estaba Ezequiel. En het is heel interessant Y es muy interesante om te zien dat God hem in de vallei zet, midden in de vallei. que Dios lo pone en el medio del valle. God zet hem niet op een berg Dios no lo puso sobre el monte om een goed overzicht te hebben van het gehele para que vallei. desde allí él vea todo lo que está en el valle. En dat hij zo kan profiteren van Y bovenaf. que profetizase desde arriba. Nee, God zet hem midden in de puin. No, Dios lo puso en medio del God zet valle. hem midden in de vallei. Lo puso allí en el medio de ese valle. Niet op de berg, No sobre el monte, maar in de vallei. pero en el valle mismo. En bij God Y Dios, hebben bergen en valleien y con Dios los montes y los valles hebben verschillende functies. tienen diferentes funciones. Op de berg, dat zien we in de Bijbel, La Biblia vemos que en el monte roept God iemand. Dios llama a alguien. Of een mens komt naar God toe op de berg. Alguien viene hacia Dios en el monte En hij heeft een ontmoeting met God. y allí se encuentra con We Dios. kunnen het zien bij Mozes. Lo vemos como pasó con Moisés. Hij ontmoette God op de berg. Él encontró a Dios en un monte En hij zag Gods y heerlijkheid vio op de la berg. gloria de Dios en el monte. En God gaf hem de 10 geboden Y op de Dios le berg. dio los 10 mandamientos en el monte. Want op de berg geeft God instructies. Porque en el monte el Señor da instrucciones. Dat zien we hetzelfde in het leven van Elia. Como fue la vida de Elías. Elia raakte in paniek. Elías estaba en pánico Hij vlucht naar de berg. y huyó al monte. En God komt naar hem toe en zegt, wat doe je hier? Y Dios llegó a él y dijo, ¿qué haces aquí? En daarna geeft God hem instructies wat hij verder Después, Dios le dio instrucciones que debería hacer. moet doen. God staat het niet toe dat ze op de berg blijven. Y Dios nunca dejó que ellos quedasen en ese monte. God zei niet tegen Mozes, No le dijo a Moisés, kom maar hier leven en laat de Israëlieten maar ven, leven. viva en este monte y déjalos de más allá abajo. Hij zei niet tegen Elia, Y dijo a Elías, kom maar hier leven. venga y vívate Ver van iedereen. lejos de los demás. Dat heeft God nooit gezegd. Nunca Dios ha dicho tal cosa. Op de berg ontvangen ze instructies. En el monte ellos recibían las Wat instrucciones. ze moeten doen wanneer ze van de berg afgaan. ¿Qué deberían hacer cuando bajasen del monte? Ze krijgen instructies Ellos reciben instrucciones en geen verblijfsvergunning y no un verblijfsvergunning om te blijven op de para berg. estar allí reposados en el monte. Op de berg zijn het de momenten waarin we God krachtig ervaren en helder horen spreken. En el monte tenemos los momentos que oímos a Dios de una forma clara y lo experienciamos fuertemente. Je kan deze kerkdienst zien als een berg. Por ejemplo, puedes ver este culto como el monte. Want hier komen we naar God toe Porque aquí llegamos todos hacia Dios en krijgen we instructies van Hem. y recibimos instrucciones de Dios. Maar heel vaak willen we blijven op de berg. Pero muchas veces queremos quedarnos allí en el Heel monte. vaak willen we hier blijven. Muchas veces queremos quedarnos aquí. Maar we hebben geen verblijfsvergunning om hier te
blijven. Pero el Señor no nos dio un permiso para estar We solamente aquí. krijgen instructies Aquí recibimos instrucciones om te gaan. para salir En afuera. waar gaan we heen? ¿Y a dónde iremos? Naar de vallei. Al valle. Een van de redenen waarom God met ons spreekt, Una de las razones por la cual Dios nos habla is dezelfde reden waarom ik met mijn kind praat. es la misma razón por cual yo hablo a mi hija. Dat is Ese es om haar te leren spreken zoals ik para spreek. que ella aprenda a hablar como yo hablo. Om haar de taal te leren die ik spreek. Para enseñarle el idioma que yo hablo. En God doet hetzelfde met ons. Y Dios hace lo mismo con nosotros. God wil ons leren El spreken Señor nos quiere enseñar a hablar zoals Hij spreekt. como Él también habla. Als het ware om zijn taal te spreken. Es como que si quiere enseñarnos su idioma. Als God met ons praat, Cuando Dios nos dan habla, wil Hij ons leren Él nos quiere hoe we enseñar moeten praten zoals como Hij. nosotros también debemos hablar como Él. Als God een taal heeft, Si Dios tuviese un idioma, dan moet ik veronderstellen dat het liefde is. sería el idioma del amor. Omdat God liefde is. Porque Dios es amor. Een Nederlander Un holandés spreekt habla Nederlands. holandés. Omdat hij Nederlander is. Porque es un holandés. En God spreekt liefde. Y Dios habla amor. Omdat hij Porque Él es amor. liefde is. Él es amor. Maar er is een zeker dialect in Gods taal. Hay un dialecto en el idioma de Dios Dat God ons wil leren. que el Señor nos quiere enseñar. Dat deel uitmaakt van liefde. Que también forma parte del amor. En deze dialect Y este dialecto is profetie. sería la profecía. Als ik als Nederlander Nederlands spreek. Si yo como holandés hablo en holandés En ik ga naar bijvoorbeeld Limburg. y yo voy por ejemplo a Limburg, Dan praten ze daar een dialect. allí ellos hablan un dialecto. Het is dezelfde taal. Es el mismo idioma, Maar het heeft een andere nadruk. pero tiene cositas diferentes. En de taal van liefde Y así el idioma del amor heeft ook een nadruk op profetie. tiene Een dialect in een profetie. tiene como un dialecto la profecía. Begrijpen jullie mij? ¿Me están entendiendo? Oké. Profetie is niet alleen maar je toekomst voorspellen. La profecía no es solo poder decir el futuro. Want in de kerk hebben we dat gezegd. Hey, profetie is alleen maar je Porque toekomst muchas voorspellen. veces en la iglesia piensan, la profecía es saber decir lo que va a pasar en el futuro. Profetie is leven spreken waar geen leven is. Profecía es hablar de vida donde no hay vida. Het is als een reanimatie. Es como una reanimación. Het is om leven te spreken Es- waar er alleen maar dood Es is. declarar vida donde solo hay la muerte. Het is het woord van God Es la palabra de Dios voor dat para moment. ese momento. En nu komen we Y ahora llegamos bij de functie van de vallei. a cuál es la función del valle. In de vallei voer je de instructies uit. En el valle tú vas a hacer lo que te fue instruido. Het heeft een lerende functie. Tiene una función de enseñanza, de Het is aprendizaje. waar je leert Es donde tú aprendes, wat je van God hebt geleerd. es Het is waar je leert juist. donde tú enseñas a los demás lo que tú aprendiste de Dios. Bij God leren Lo que aprendes de Dios is heel anders zoals we op school leren es hedendaags. diferente de lo cual que aprendemos por ejemplo en la Vandaag escuela. op school leren we theorie. Hoy en la escuela nos enseñan teorías. En dan op het einde krijgen we een stukje praktijk. Y al final te dan un poquito de práctica. Maar bij God leren we door praktijk. Pero con Dios se aprende por la práctica. En ik zie het als ik aan het afwassen ben. Por ejemplo, si yo estoy lavando los platos En ik wil mijn kind leren afwassen. y yo quiero que mi hija también aprenda a lavar los Dan platos. ga ik niet tegen haar zeggen, afwassen, doe je zo, zo. No le voy a decir, bueno, lavar los platos haces así, haces esto. Nee, ik pak een stoel. No, yo pongo una silla En ik zet het naast mij. y lo pongo al lado mío En ik laat haar even zien y la pongo a ella allí para que ella vea hoe het moet. como yo lo estoy Zodat haciendo. wanneer ze groter is, Para que cuando él sea más ze grande, het kan doen. ella lo pueda hacer ella misma. Zo leert God ons ook. Así también Dios nos Hij enseña. leert ons door praktijk. Nos enseña con la práctica. Maar het ding van de vallei is Pero la cosa del valle dat het niet altijd de mooiste plek is. es que no siempre el valle es el lugar más bonito.
Het zijn niet de mooiste momenten van je leven waarin je het meeste leert. No son los momentos más bonitos de tu vida donde tú aprendes las cosas más. Als je naar een land als Thailand gaat, Si vas a un país como Tailandia, daar is het heel mooi. allí es muy lindo. Heel mooi. Je kan van alles leren, van de mooie natuur van daar enzovoort. Puedes ver de todo, la naturaleza, etc. Maar als je dieper in de stad gaat Pero si tú vas más allá en el centro en je gaat in de meest lelijkste plaats in die stad, y tú vas al lugar más feo de la ciudad, dan digamos así, zie je dat daar kinderseksslaven zijn. tú ves ahí que hay niños que son usados como esclavos de sexo. Mannen die verslaafd zijn aan kinderporno. Hombres que les gusta el porno infantil. Waar leer je het meeste van? ¿En cuál lugar Wat uno onthoud je meer? De mooie stranden aprende más? of ¿O de qué, ghetto vandaag? qué te va a tocar más? ¿Las bonitas playas o ver todo eso que pasa allí? Ik denk dat je het minst mooiste zal onthouden. Yo creo que lo que más te impactará es lo menos bonito que hay allí. Want minder mooie momenten Porque momentos menos bonitos maken een indruk op ons leven. impactan nuestras vidas. En daarvan kunnen we het Y meeste de eso leren. también aprendemos mucho. De vallei is de plek El valle es el lugar waarin we de taal van God moeten spreken. donde allí debemos hablar el idioma de En Dios. in het bijzonder het dialect van. Profecía, Een voorbeeld. un ejemplo. Abikela, mijn dochter, A Miquela, mi hija, ik heb haar leren spreken. yo la he enseñado a Wij hablar. hebben haar leren praten. Nosotros la hemos enseñado a hablar. En ze praat heel goed. Y ella habla muy bien. En ze praat soms te veel. Y a veces hasta habla demasiado. Maar we laten haar praten. Pero la dejamos hablar. Maar als we haar naar school brengen Pero cuando la llevamos a la en we escuelita laten haar achter y la dejamos allí en we vragen aan de juf, y le preguntamos a la profesora, praat ze op school? ¿ella dijo alguna cosa interesante hoy? Nee, No, ella no habla nada. ze heeft niks gezegd. Ella no habla en la escuela. Terwijl ze thuis, Siendo que en la casa ella habla demasiado. en er was zelfs een moment waarin ze uit school kwam. Y había un día que ella salió de la escuela En ik zag in haar gezicht dat er iets was. y yo vi en su rostro que había algo Ik vroeg extraño. haar, wat is er? Y yo le pregunté, ¿qué te pasa? En ze zei, ik wil mijn tekening. Y ella dijo, yo quiero mi pintura. En toen zei ik tegen haar, oké, dan gaan we naar de juf en dan ga jij je tekening Yo le vragen. dije, ok, vamos a la profesora y tú le pides tu pintura que Ik kom hiciste. voor de juffrouw met haar Y voy con ella a la profesora en ze wil het niet doen. y ella no le quiere decir nada. Ze zegt dat ik het moet Y vragen. me dice a mí que yo la debo decir. En soms is het zo ook met ons. Y a veces es lo mismo con nosotros. Soms zitten we in de vallei A veces estamos en el valle en God heeft ons geleerd om te praten. y el Señor nos ha enseñado a En hablar. het is moeilijk en we weten niet wat we moeten doen. Y a veces es difícil o no sabemos qué hacer. Maar we willen dat God voor ons spreekt. Pero queremos que Dios hable por nosotros. Terwijl God wil dat jij Siendo spreekt. que Dios quiere que tú mismo hables. Wij willen dat God spreekt Nosotros queremos que Dios lo diga. tegen de wereld. Que Dios le diga al mundo. Maar God zegt, jij moet Pero spreken. Dios dice, tú tienes que hablarle al mundo. Amém. Yes. De gemeente wil verandering zien in de wereld. La iglesia quiere ver cambios en el mundo. En we bidden, God verander de wet van abortus. Y decimos, ay Dios, cambia la ley del aborto. Dat mag je bidden. Sí se puede orar así. Maar God zit daar. Pero Dios está allí. En hij zegt, waarom ga je niet in de vallei van de regering? Y dice, ¿por qué tú no vas al valle del gobierno? En spreek je leven waar geen leven is. Y hables vida donde no hay vida. Amém. Ik heb je geleerd wat je moet zeggen. Yo ya te he enseñado lo que debes Ik heb je de instructies Ya gegeven. te he dado todas las instrucciones. Wacht niet totdat ik spreek. No esperes hasta que yo hable. Jij moet spreken. Tú tienes que hablar. En dat is wat God met Ezekiel doet. Y eso es lo que Dios hace con Ezequiel. Hij zegt tegen Ezekiel, je bidt voor het herstel van Israël. Es como decirle, Ezequiel, tú has estado orando para la restauración de Israel. Oké, heel goed. Ok, muy bien. Laat me jou naar de vallei brengen. Venga, te llevo al valle. En hij vraagt aan Ezekiel, Y le pregunta a Ezequiel, kunnen deze dorre beenderen leven? ¿vivirán estos huesos secos? En wanneer God vragen stelt, Y cuando Dios hace is het preguntas, niet omdat hij het niet weet. no
No es porque Él no sabe la respuesta. Of omdat Hij iets nieuws van ons wil O leren. porque Él quiere aprender alguna cosa. Nee, wij leren van Gods vragen. No, nosotros aprendemos de las preguntas de Dios. God weet het antwoord. Dios ya sabe las Maar respuestas. Hij wil dat wij weten wat Hij weet. Pero Él quiere que nosotros sepamos lo que Él también sabe. Als Ezekiel nee zou Si zeggen, Ezequiel contestaría no, dan verandert dat niets aan het feit eso no cambiaría nada al of het hecho wel zou kunnen of niet. que si sería posible o Want no. God blijft God, wat wij ook doen. Porque Dios sigue siendo Dios, hagamos lo que nosotros hagamos. En Ezekiel is heel wijs. Hij zegt, Heer, u weet het. Y Ezequiel era muy sabio y dijo, Jehová, sabrás tú. Als God jou een vraag stelt, Cuando Dios te haga una of pregunta, iets mogelijk is of niet, si algo es posible o no, zeg dan nooit nee. nunca le contestes que no. Zeg nooit nee. Nunca le Want contestes in que dit no. geval is degene die de vraag stelt, God. Porque en este caso el que te está haciendo la pregunta, que es Dios, En Hij is ook tegelijkertijd het antwoord. es también el mismo la respuesta. Als God jou een vraag stelt, Si Dios te hace una pregunta, kunnen deze dorre beenderen leven? mirar estos huesos secos, Dan kan je zeggen, Heer, u weet het. tú puedes decir, Señor, tú lo U sabes, bent het antwoord. porque tú eres la U hebt respuesta. het antwoord. Tú tienes la En God respuesta. zegt tegen hem, profeteer. Entonces Dios le dice, profetice, Spreek de taal waardoor ik werk. habla del idioma por el cual yo trabajo, Profeteer. profetiza. Je ziet dorre Tú beenderen. ves huesos secos, Maar ik zie een heel groot pero leger. yo veo un gran ejército. Ezekiel ziet dorre beenderen overal. Ezequiel vio los huesos secos en todas Maar partes. God ziet een heel Pero groot Dios leger. estaba mirando un gran ejército. En deze kerk en de kerk in het algemeen Y esta iglesia, la iglesia universal, is op het punt gekomen llegó a un punto dat ze niet vooruit zal gaan que no podrá avanzar totdat ze begint te profiteren. hasta que empecemos a profetizar. Oh, aleluya. Yes. Amén. De kerk is op een punt gekomen La iglesia ha llegado a un punto dat ze niet vooruit zal gaan que no podrá avanzar totdat de kinderen van God hasta gaan que los profiteren. hijos de Dios empiecen a profetizar. Want we kijken nu naar de jongeren Porque ahora vemos a los jóvenes, en we zeggen, we zien dorre beenderen. decimos, están como huesos secos. Kerken maken zich zorgen Las iglesias están muy preocupadas voor jongeren, con los jóvenes, want ze verlaten de kerk porque muchos jóvenes dejan la iglesia en ze zien dorre y beenderen. ven los huesos secos. Maar laat me jou één ding Pero zeggen. yo te voy a decir una cosa. God ziet een leger. Dios ve un ejército. God ziet een leger van Dios jongeren. ve un ejército de En dat leger zal opstaan y este ejército se levanta als ouders zullen opstaan si los padres también se levantan en gaan profiteren y over hun empiezan a kinderen. profetizar sobre sus hijos. Het is een leger van jongeren dat God ziet. Es un ejército de jóvenes que Maar ze Dios zullen está niet mirando. opstaan totdat je begint te profiteren over hun leven. Ellos se levantarán si tú no profetizas sobre tu We kijken naar Nederland Vemos a Holanda en we zien het gaat slecht. y vemos, wow, la cosa va mal. We zeggen de kerk is langzaam aan het Y verdwijnen. decimos, la iglesia lentamente se desaparece. Maar God ziet een leger dat zal Pero opstaan. Dios ve un ejército que se levanta. Maar het gaat opstaan Pero se levantará als de jongeren beginnen te si profiteren. los jóvenes empiezan a Want profetizar. hun zijn de generatie Porque ellos son la generación die moeten profiteren. que deben profetizar. De ouders profiteren over hun kinderen. Los padres profetizan sobre sus En de hijos. kinderen profiteren over hun Los generatie. hijos profetizan sobre su generación. Halleluja, het is tijd om te Es profiteren. tiempo de We profetizar. hebben genoeg instructies. Ya tenemos muchas We instrucciones. hebben genoeg instructies. Ya tenemos muchas instrucciones. In plaats dat we gaan zoeken naar nog een technologie. En vez de buscar una nueva tecnología Of nog meer moderniteit om relevant te o zijn. alguna cosa moderna para ser relevante en este mundo, Dat hoeft niet. eso no es necesario. Het enige wat je nodig Lo hebt único que la iglesia is necesita een man of vrouw es hombres y mujeres die opstaat que se levantan en die uitschreeuwt. y que griten: Ik heb een woord van de Heer. tengo palabra de Jehová. Ik heb een woord van de Heer. Tengo palabra de En als Jehová. zulke mensen opstaan, Si se levantan estos varones, dan gaan de dorre beenderen leven. estas mujeres, entonces los huesos secos se Als levantan. mannen
zeggen we, God, spreek. Decimos, Dios, háblame. Oordeel die mensen alsjeblieft. Oh Dios, juzgue ya a estas personas. Maar weet je, als God begint te spreken en te oordelen, weet je wie de eerste zijn? Pero sabes, si Dios empieza a hablar y empieza a juzgar, ¿sabes quién será el primero que juzgará? Het huis van de Heer. Su propia casa, la casa del Señor. Wacht niet totdat God spreekt. No quedes allí esperando a que Hij Dios heeft hable. ons al genoeg Porque instructies Él nos gegeven. dio demasiada Het is instrucción. tijd om te profiteren. Es tiempo para Het is profetizar. tijd om onze mond te Es openen tiempo para abrir nuestras en te bocas profiteren op onze werk. y profetizar en nuestro Om op trabajo. school te profiteren. Profetizar en las Om te escuelas. leven te spreken waar geen leven is. Proclamar vida donde ya no hay vida. Hallelujah. Yes. Opwekking El avivamiento is niet wanneer de kerk God ervaart no es cuando la iglesia experiencia a Dios op de berg. en el monte. Nee, No. opwekking El avivamiento is wanneer de kerk in de vallei gaat profiteren. es cuando la iglesia vaya a profetizar. Dat is opwekking. Eso es avivamiento. De opwekking is niet dat we hier zijn en we spreken in tongen El en we aanbidden God. avivamiento no es estar aquí todos juntos hablando en lenguas, adorando En a we blijven Dios maar instructies y ontvangen. recibimos instrucciones y más instrucciones. Opwekking is wanneer er profeten El opstaan. avivamiento es cuando se levantan En profetas ze gaan naar de vallei y van van Dorrebenen. allí al valle de huesos secos. Ze gaan naar de vallei van Van Dorrebenen. al valle de huesos secos. Waar zijn deze profeten? ¿Dónde están los profetas? Waar zou in de strijd blijven? ¿Dónde están los profetas que no se quedan allí en la zarza ardente? Maar nadat ze hun instructie hebben gekregen, Pero que después de recibir sus instrucciones weggaan en naar Egypte gaan. se van a Egipto En om de gevangenen te bevrijden. para libertar a los cautivos. Waar zijn de ¿Dónde profeten? están los profetas? De profeten die niet op de berg blijven met God, Los profetas que no se quedan allí en ese monte con Dios, maar van de berg gaan om koningen en profeten te zalven. pero que después de estar en el monte van a ungir profetas. Waar zijn de profeten? ¿Dónde están los De profetas? profeten die Gods heerlijkheid zien. Los profetas que después de mirar la gloria de Dios Dat ze naar de woestijn gaan om een volk te leiden. van al desierto para guiar a un pueblo. Waar zijn de profeten? ¿Dónde están los profetas? Zijn er hier ¿Por profeten? acaso hay profetas en este Zijn lugar? er hier ¿Por profeten? acaso hay profetas? Want de wereld wacht op profeten. Porque el mundo está esperando a los De profetas. wereld wacht op mensen El mundo está esperando a personas die profetie spreken. que hablen y profeticen, Die als het ware een tolk zijn tussen mens en God. que sean como un traductor entre Dios y el ser humano. Want de wereld begrijpt alleen maar de taal van de dood. Porque el mundo solo entiende el idioma de la muerte. Maar waar zijn degenen die de taal van Pero leven ¿dónde kennen? están aquellos que conocen el idioma de la vida? Waar zijn de profeten ¿Dónde están los die profetas leven kunnen spreken in que Dorrebenen? pueden declarar vida en los huesos secos? Yes. Oh, glory Jesus. Dios En Todopoderoso. misschien zeg je vandaag tegen mij, Y tal vez tú me respondas hoy, dat is iets van het Oude ay, Testament. pero eso es cosa del Testamento Viejo. Wij zijn niet van die rare profeten. No somos como esos profetas extraños. Ik ben Ezekiel niet. Yo no soy Ezequiel. En dit geldt niet voor ons als christenen. Y esto como cristianos hoy lo cuenta para Dat nosotros. we allemaal moeten Que profiteren. debemos profetizar. Weet je wat Jezus zei? ¿Sabes qué dijo Jesús? Instructie. Él dio una instrucción Hij zei, ga muy clara. Dijo, ve en wees getuige van y mij. sean testigos de mí. Weet je wat de Bijbel zegt over de getuigenis van Jezus? ¿Sabes que la Biblia nos dice del testimonio de Jesús? De getuigenis van Que el Jezus testimonio de Jesús is de geest van profetie. es el espíritu de profecía. Hallelujah. Yes. Wanneer we getuigen over Jezus, Cuando estamos testificando de Jesús, zijn we aan het profiteren. estamos profetizando. Wanneer we getuigen over Cuando Jezus, testificamos sobre Jesús, spreken we leven waar geen leven is. estamos declarando vida donde no hay vida. Dus het is ook voor ons. Entonces también es para nosotros. Want de getuigenis van Jezus Porque el testimonio de Jesús valt precies in de geest van de profetie. es en el espíritu de la profecía. Het maakt niks uit in welke
vallei-situatie je vandaag bent. No importa en qual valle o situación tú estés hoy, Maar begin te profiteren. empiece a profetizar. Dit is iets wat God mij leert. Esto es algo que Dios me enseña a mí. En we zijn op dezelfde reis. Y estamos nosotros todos en el mismo viaje. En God zegt profiteer. Y Dios nos dice, profetice. Waar is mijn volk ¿Dónde está mi pueblo? die in de vallei moet zijn? Que tiene que estar allí en el valle Om te profiteren. para profetizar, Om leven te spreken in gebroken huwelijken. para declarar vida en los matrimonios rotos, Om te laten zien wat voor echte familie is. para mostrar qué es la verdadera familia. Want de wereld spreekt alleen maar dood. Porque el mundo solo habla de la En muerte. wanneer ze spreken over huwelijk, dan spreken ze dood in Y het cuando huwelijk. el mundo habla sobre matrimonios, habla sobre muerte en el matrimonio. Wanneer ze spreken over familie, dan spreken ze dood over. Cuando están hablando sobre familias, están declarando muerte en las familias. Maar waar zijn de profeten Pero van ¿dónde God? están los profetas de Dios? Die gaan leven profiteren. Que van y profetizan vida, Die leven zullen blazen. que soplen vida, Die leven zullen blazen. que soplen vida In huwelijken, en los matrimonios, op school, en las in escuelas, families, en las in hun familias, kinderen. sobre sus hijos. Wanneer je het niet meer weet, Cuando tú ya no sabes, profiteer. profetiza. Zeg de generaties, profiteer. Mira que está a tu lado, profetice. Het is... God zegt tegen ons, het is tijd om te profiteren. Dios nos dice que ya es tiempo de profetizar. Het is tijd om te spreken. Es tiempo de hablar. Het is tijd om leven te spreken. Es tiempo de declarar vida. Met dezelfde geest die Jezus uit de doden heeft opgewekt, Porque el mismo espíritu que levantó a Jesús de la muerte is in ons. está dentro de nosotros. En als de geest in ons Si is, el espíritu está en en ik nosotros open mijn mond y yo abro mi vida om de woorden van God te spreken, para declarar las palabras de Dios, dezelfde kracht die Jezus uit de doden heeft doen el opstaan, mismo poder que levantó a Jesús de la muerte zal de doden doen opstaan. levantará a los muertos. Want wij spreken leven. Porque nosotros declaramos vida. God zei tegen Ezekiel, profeteer. Dios le dijo a Ezequiel, profetice. En beenderen begonnen spieren en aders te krijgen, Los vlees, huid. huesos empezaron a juntarse y consiguieron tendones y carne. En er miste nog de geest en God zei, profeteer. Se cubrió de piel y les faltaba el espíritu y Dios le dijo, profetiza. Als je nog niet ziet, blijf profeteren. Cuando no ves pasar lo que quieres ver, entonces siga Soms profetizando. beginnen we te profeteren en dan zien we het niet gelijk. Porque a veces empezamos a profetizar y Maar God zegt, blijf profeteren. paramos, pero Dios dice que tenemos que seguir Blijf profetizando. profeteren. Siga Want profetizando. mijn woord komt niet leeg terug. Lo que yo declaro no devuelve vacía. Gods woorden hebben effect. La palabra de Dios jamás se devuelve vacía. Gods Tiene- woorden zijn La leven, palabra de Dios es vida, eeuwig leven. vida eterna. Hallelujah. Yes. Profeteer Profetice over levens sobre vidas dat ze getransformeerd para que mogen sean worden. transformadas. Profeteer over dode situaties. Profetice sobre situaciones que están muertas. Glory to Jesus. Genoeg instructies, mensen. Ya tenemos suficientes instrucciones. De instructie gaan, prediken, evangelie, maak discipelen, doop ze in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest is genoeg instructie. La instrucción vaya a predicar el Evangelio a toda criatura bautizándolos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Ya es una instrucción grande. En ik zeg niet dat ik helemaal perfect ben. Y no estoy diciendo que yo ya estoy allí totalmente perfecto, We moeten het wel leren. pero eso significa que todos debemos aprender, Want we gaan niet vooruit porque no vamos a avanzar totdat we het leren. hasta que aprendamos a hacer lo correcto. En we leren het niet op de berg. Y no lo vamos a aprender en el monte, Want daar krijgen we de theorie. porque allí recibes la teoría En de praktijk is in de vallei. y la práctica
está en el valle. Yeah. Praktijk is in de wereld. La práctica está allí en el mundo. Laten we opstaan. Vamos a ponernos de pie. Waar zijn de profeten van God? ¿Dónde están los profetas de Dios? Vraag niet waar God is. No preguntes dónde está Dios. Want God is op dezelfde plek waar hij altijd Porque is. Dios siempre está en el mismo lugar donde siempre ha estado. Maar vraag waar zijn de Pero profeten? la pregunta es dónde están los profetas. Waar zijn degenen die zullen opstaan? ¿Dónde están aquellos que se levantan? Mensen waar de hand van de Heer op hun is. Personas que la mano del Señor está sobre la vida de ellos. Mensen die vol zijn met de geest. Personas llenas del Espíritu. Ik wil zo'n persoon Yo zijn. quiero ser alguien así. Stel mezelf de vraag, waar zijn de profeten? Yo me pregunto, ¿dónde están los profetas? Ik kan niet voor jou antwoorden. Yo no puedo responder por ti, Maar ik wil eentje zijn. pero yo sí quiero ser uno. Ik wil